bosk. Wenn het koning het en zijn lakij is Harry Haase soms als een spul. Meestal is het goed dat de fruskip, ja wist dat Haase. Koning Hert en Harry Haver. Nou. Poepoe. Dat wie een lange, trokke tijd is. Zo. Nou is maar zo'n kopje grutte kastanjethee. Waarom mat die muziek extra hut, hè? Harry! Harry! Leuk, Lieske. Zo. Uit! Ja, ik roep thee, Harry. Met je zo'n kopje kastanjethee van mij kleer. Wis en waarachtig wel. Ik jij het net eens. Grappig, hè, Lieske? Dat ik de koning net eens jijde. Ja, heel grappig. Oh ja? Nou, ik vind er helemaal niet grappigs aan. Totaal helemaal niet. Nee? Ja. Ik ga wel nog om wat leuks en gezelligs. Bloed, Harry, nog toch, hè? Hier is de kastanjethee. Ah, mooi. Doei. Ho. Waarom zo'n haast, Harry, hè? Zullen wij daar eens een spultje, Twan? Zoals Sas Kofflien, hè? Een spultje domino. Vind ik zo gezellig, hè? Ja, snotterage. Oei, ik had er geen tijd voor. Ik moet voort. Nou ja, waarom zou er geen tijd? Hij had het altijd druk de laatste tijd. Zien we wat gezelligs doen, Harry? Oh, ja, wat een goed idee. Even zien hier. Wat vind je wat, hè? Aha, we kunnen een leuk spultje doen. Ja, dat is leuk. Oh, dit wordt gezellig. Ja. Dus, daar hast je het zo druk mee, hè? Een spultje doen met die stomme Lietse Lieske. Stomme Lietse Lieske? Ja. Trouwens, dat spultje, dat is van mij. Netters. Wolles. Netters. Wolles, Harry Hasse. Alles in dit bosk is van mij. Want ik ben de koning van dit bosk. Nou ja, zus. Stomme Harry. Stomme Lieske. Nou. Daar zit ik dan. Heel alleenig. Mijn tour van Pisa. Waarom toch de koning nou zo leuk? Snapst je het, Lieske? Ik hel je het spultje gewoon weer op. Ja, wat denkt de koning van net? Jakkes nog een ta. Ik ben de koning van het grote bosk. Nou, ik ben de haze van het bosk. Ja. Stomme Lietse Lieske. Ik vind er niet meer aan, nou Harry geen tijd meer van mij had. Een wol van die stomme Lieske.
Harry wie altijd mijn vreun en nou net meer. Ik krijg er gewoon pijn in mijn buik van. Nou ja, dan ben ik zijn vreun ook net meer. Maar er het zelfs maar weten. Oh, maar... Ja, Harry, wat is er? Ik wil jou wat vragen. Nou, het dan? Of jou ik nog hier om een speeltje te dwaan. In de keuken, maar zien treien? Nee, hè, waarom zoek ik? Omdat ik dat super gezellig vind zo. Ja, ik wie dat een beetje vergeten. Stom, hè? Ja, wis en waarachtig, heel stom. Ja, en ik ga een super lekkere chocoladetaart maken. Ja, en die eten wij dan maar zien twaan op. Ja, want die Lieske, die is zo nuver. Die les dat net eens. Ja. Oh, echt weer? Ja, dat is wel heel stom, ja. Ja, toch? Ja. En zullen we dan Domino of de Tour van Pisa dwaan? Nou, dat maakt het mij eigenlijk net zo uit. Nee, of de taart maar goed is. Ja. Jij hebt het mij eens om. Ja, tuurlijk. Ja. Dat snap ik. Kom, Kinjert. Ja. Trouwens, Lieske, Ja? die een beetje goed in speltjes? Oh, nee. Die bakt er helemaal niet van. Kom maar, mij, koning. Ja. Ja, gezellig.